Mag u nog aangeven? Ja hoor. De jachthaven van Dievenbrug. Je zou denken dat het in deze tijd van het jaar afgeladen vol is. Net zoals in het verleden. Maar dat is niet zo. Veel plekken zijn leeg. Tot vorig jaar lazen met hele kolonies. De hele nieuwe accommodatie ook zijn vol. Maar zodra hadden ze zelfs blokjes tussen de toiletdeur. Om hem voor niks open te krijgen, want er moesten 50 cent in. Zo erg was het. Veel vaste gasten liggen nu liever ergens buiten de haven langs de weg. Toon en Harmke Lankhorst uit Ens niet. Zij kiezen juist voor de jachthaven. Ik vind het gewoon een perfecte haven. Je kunt die hartstikke mooi leren. Je hebt alles bij de hand. Wifi, water, elektriciteit, douche, toilet, alles. Betaal ook liever niks. Maar als daar wat tegenover staat, ben ik daar toe bereid om wat te betalen natuurlijk. Eigenlijk heb je hier alles dus. Je hebt hier alles. Het is ook heel... Oh, het is wel donker hier hoor. Kunnen we die deur niet openlaten? Hier is de wc, dit zijn de douches. €1 per meter boot per nacht kost het. Landelijk gezien is dat ongeveer het gemiddelde. Dan heb je uitschieters, we hebben in Groningen gelegen. En daar hebben we midden in de stad gelegen, dan ben je €18 kwijt. Een hele hoop mensen die willen dat niet. Die willen er niet voor betalen, maar ik vind het allemaal flauwekul. Je moet gewoon, af en toe moet je gewoon eens in de haven liggen. Grootste probleem is misschien wel de manier waarop je moet betalen, met je smartphone. Ik kan dan nog goed met de computer overweg. Maar de meeste oude mensen die hebben nog zo'n oude klomp van een telefoon. Die kunnen helemaal niks met de computer. En die moeten dan een app downloaden. Die moeten ze eerst gaan installeren. Ja, dan kun je pas zeg maar, elektriciteit krijgen, water krijgen, dat soort dingen. Ja. Oh, nou is hij weg. Pardon. Ja, dat heeft niks. Oké. Snapt u het inmiddels hoe het werkt? Ja. Ik hoor ja zeggen van de vrouw. En ik mag wel even tegen die meneer daar van Provinciale staan. Die mensen daar, die snappen het ook niet. Die komen ook net aan.